Er woonden vogels in het bos. Veel vogels. En het gekke was, al die vogels hadden een eigen naam. Eén vogel heette vink. Een andere heette mus. Nog een andere vogel heette zwaluw. Er was er zelfs één die kip heette. Alle vogels hadden een eigen naam. Allemaal. Behalve één vogeltje. Een klein vogeltje. En iedereen zei, bah, het kleine vogeltje zonder naam weet niks. Het kleine vogeltje zonder naam kan niks. Het kleine vogeltje zonder naam heeft zelfs nog geen naam. En wat denk je? Vond dat vogeltje dat leuk? Nee, natuurlijk niet. Maar ja, andere vogels die hadden wel een eigen naam. En andere vogels die maakten nooit ruzie met elkaar. Ze kwamen zo goed overeen dat ze zeiden, we hebben geen baas nodig. We hebben geen koning nodig. Het ging allemaal goed. Tot die ene dag. Uit de grond kwam een regenworm gekropen. Niet zomaar een gewone regenworm, maar de lekkerste regenworm. De dikste regenworm. De sappigste regenworm. De smakelijkste regenworm. En van die kant kwam net een vogel aangevlogen. Van die kant kwam ook een vogel aangevlogen. En net op hetzelfde moment zagen alle twee die vogels, die lekkere regenworm, die sappige regenworm uit de grond kruipen. Die vogels hadden alle twee honger. En alle twee doken ze naar beneden, ze botsten tegen elkaar. Die regenworm die schrok van al dat lawaai, die kroop weer de grond in en geen van de twee vogels kon hem opeten. En deze vogel, die maakte zich heel boos. Deze vogel, die maakte zich zo mogelijk nog bozer. Ze kregen met elkaar ruzie. En zij niet alleen, want van die kant kwam nog een vogel aangevlogen. Vandaar nog een, van boven, van achter, van beneden, van overal. Na een tijd waren al die vogels met elkaar ruzie aan het maken. Stop, zeiden ze, stop, zo kan het niet verder. We moeten een koning vinden. En die koning, die moet dan maar zeggen hoe het moet, die moet alle ruzies oplossen. Oké, zeiden ze, dat vonden alle vogels een goed idee. Beste vogels, wie van jullie wil er koning zijn? En toen gebeurde iets heel speciaals. Want al die vogels, maar echt allemaal, hè, al die vogels staken hun bek in de lucht. Of een veer, of een staart, of een pluim. Maar al die vogels wilden allemaal koning zijn. En kunnen ze allemaal koning zijn? Nee, natuurlijk niet. Er kan er maar eentje de koning zijn. En dus kregen ze weer ruzie. Stop! Stop, zeiden ze weer. En toen kwam heel snel dat kleine vogeltje zonder naam naar voren. En die zei, beste vogels, luister eens, ik heb een heel goed idee. Stop, zeiden die andere vogels. Je moet toch niet luisteren naar dat kleine vogeltje zonder naam. Want het kleine vogeltje zonder naam weet niks. Het kleine vogeltje zonder naam kan niets. Het kleine vogeltje zonder naam heeft zelfs nog geen naam. En denk je dat er iemand was die luisterde? Nee. Maar de pauw kwam naar voren. En hij zei, beste vogels, luister naar mij. Ik heb een heel goed idee. Volgende zaterdag om 10:00 komen we hier samen op de open plek in het midden van het bos. We tonen dan allemaal onze veren. En de vogel die dan de mooiste veren heeft, die mag koning zijn. Dat vonden al die vogels een goed idee. En die week gebeurde iets heel speciaals. Al die vogels, die verzorgden zichzelf zo goed mogelijk. Er waren erbij die week wel 4 of 5 keer in bad gingen. Er waren erbij die nog eens extra naar de kapper gingen om krulletjes te laten liggen in hun donsveren. Of om nog een nieuw kleurtje in hun pluimen te leggen. De week erna, zaterdag, om 10:00, waren ze allemaal op de open plek in het midden van het bos.
En allemaal zagen ze er prachtig uit. Eén voor één mochten de vogels naar voren komen om hun pluimen te tonen. Eerst kwamen de duiven. Met mooie grijze veren, die dansten in het rond en al die vogels zeiden oh en wauw. En die duiven die kregen een heel groot applaus. Dan kwamen de mussen met een kleine zachte donzige veertjes. Dan de eenden met zo'n kleuren als olie in hun veren. Eén voor één mochten die vogels hun veren tonen. Eén voor één kregen ze een groot applaus. Helemaal op het eind kwam de pauw, die deed zijn grote pluimstaart in de lucht en natuurlijk kreeg ook hij een denderend applaus. Op het eind van de voormiddag dacht elke vogel bij zichzelf. Ik heb wel een heel groot applaus gekregen. Ik denk, zo dacht elke vogel, dat ik het grootste applaus gekregen heb. Ik denk dat ik de mooiste veren heb. Ik denk dat ik de koning mag zijn. Maar kunnen ze allemaal koning zijn? Er kan er maar eentje de koning zijn en dus kregen ze weer ruzie. Stop, stop, zeiden die vogels weer, zo kan het niet verder. En toen kwam weer het kleine vogeltje zonder naam naar voren en hij zei, beste vogels, luister eens, ik heb zo'n goed idee, als we nu stop. Je moet niet luisteren. Het kleine vogeltje zonder naam weet niks. Het kleine vogeltje zonder naam kan niets. Het kleine vogeltje zonder naam heeft zelfs nog geen naam. Er was niemand die luisterde. Maar toen kwam de nachtegaal naar voren. En de nachtegaal die zei, beste vogels, luister naar mijn geweldig idee. Volgende week zaterdag komen we hier allemaal samen op de open plek in het midden van het bos. We zingen allemaal ons lied. En de vogel die het mooiste lied zingt, die mag koning zijn. Dat deden ze. Er werd geoefend die week in het bos. Geoefend, geoefend, geoefend. En de volgende zaterdag stonden al die vogels om 10 uur op de open plek in het midden van het bos. Eén voor één mochten de vogels naar voren komen. Eén voor één zongen ze hun mooiste lied. Eén voor één kregen zij applaus. Op het eind kwam ook de nachtegaal. Ook de nachtegaal zong zijn mooiste lied. Ook de nachtegaal kreeg een groot applaus. En op het eind dacht elke vogel bij zichzelf. Ik heb het grootste applaus gekregen. Ik heb het mooiste lied gezongen. Ik mag koning zijn. Maar kunnen ze allemaal koning zijn? Er kan er maar eentje de koning zijn en dus kregen ze weer ruzie. Stop, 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 zeiden die vogels. En toen kwam het kleine vogeltje zonder naam naar voren. En hij zei, beste vogels, luister eens, ik heb zo'n goed idee. Ja, stop. Je moet niet luisteren. Ja, maar je wel luisteren. De vogel die het hoogste kan vliegen, die mag koning zijn. Je moet niet luisteren. Het kleine vogeltje zonder naam weet niks. Het kleine vogeltje zonder naam. Stop, maar wacht eens. Zei een van de vogels. Wacht eens even. Heb je gehoord wat hij gezegd heeft, dat kleine vogeltje zonder naam? Luister eens. Luister heel goed. Hij zal het nog eens zeggen. Degene die het hoogste vliegt, die mag koning zijn. Nog eens? Degene die het hoogste kan vliegen, die mag koning zijn. Ah. Degene die het hoogste kan vliegen, die mag koning zijn. Ja, maar ja, beste vogels. Dat is misschien nog niet zo'n slecht idee, hè? Ah, nee, nee, want degene die de mooiste veren heeft, daarover kunnen we ruzie maken. Degene die het mooiste lied kan zingen, daarover kunnen we ruzie maken. Maar degene die het hoogste kan vliegen, ja, dat kunnen we allemaal zien, hè? Dat kan er maar eentje zijn, daarover kunnen we geen ruzie maken. En dus, dat deden ze. En de volgende zaterdag om 10 uur stonden ze allemaal op de open plek in het midden van het bos. De zon stond hoog aan de hemel. Iedereen was super geconcentreerd en samen telden ze af. 4,
3, 2, 1. En al die vogels begonnen te fladderen, te fladderen, te fladderen. Je kon de zon bijna niet meer zien. Het zwart, zwart in de lucht van al die veren. De kippen, dat waren de eerste die weer naar beneden kwamen. Ja, die kippen kunnen niet hoog vliegen. Maar de mussen, die vlogen een beetje hoger. De vinken, die vlogen nog wat hoger. De zwaluwen nog hoger. De meeuwen nog hoger. Maar toen... toen moest hij nog vertrekken. De arend, de grote, stoere arend, die stond daar nog op de grond. Hij spreidde zijn grote vleugels en... in twee vleugelslagen was hij even hoog dan de mussen. Even hoog dan de zwaluwen. Even hoog dan de meeuwen. En het bleef maar omhoog gaan. En omhoog gaan. En omhoog gaan. Tot hij de hoogste was van iedereen. Tot ook hij niet meer hoger kon. Tot de arend ook op zijn hoogste punt was. En beneden stonden de andere vogels hem aan te gapen. Ze zeiden tegen elkaar, moet je zien daar hoog in de lucht. De arend is de hoogste van ons allemaal. De arend is onze nieuwe koning. Bravo voor onze nieuwe koning. Bravo voor koning Arend. Beneden werd er een grote feesttafel klaargezet met borden. Bestek. Voor het grote feest van die avond. Voor het koningsfeest. Op de kop van de tafel werd een prachtige stoel klaargezet voor de koning, voor koning Arend. En die Arend, daarboven in de lucht, die droomde zichzelf al een gouden kroon op zijn hoofd en hing daar te genieten, te zweven op zijn hoogste punt, daar eenzaam boven in de lucht. Maar toen kriebelde er iets, hier zo, net op de plek waar zijn rechtervleugel vasthangt aan zijn schouder. Er kwam zoiets van tussen zijn veren gekropen. En dat trippelde tot op de kop van de arend. Het was het kleine vogeltje zonder naam. Dat was mee omhoog gevlogen tussen de veren van de arend, stond daar nu op het hoogste punt, op de kop van de arend, deed zijn kleine vleugeltjes open en het fladderde zo hard als hij kon. Nie, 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 nie. En die vlogen nog zoveel, zoveel, zoveel hoger dan de arend. Beneden was er één vogel die dat gezien en die zei tegen de andere vogels, hey, moet je kijken daar. Dat kleine puntje daar boven de arend, is dat... ja, dat is hem, hè. Dat is het kleine vogeltje zonder naam. Ja, maar wacht eens. Dan is de arend niet de hoogste van ons allemaal, maar... dan is het kleine vogeltje zonder naam de hoogste van ons allemaal. Dan is de arend niet onze nieuwe koning. Maar dan is het kleine vogeltje zonder naam onze nieuwe koning. Bravo. Bravo voor het kleine vogeltje zonder naam. Bravo voor onze nieuwe koning. De feesttafel die bleef natuurlijk gedekt staan, maar die grote houten stoel voor de koning werd uit de weg gezet, want die was veel te groot voor dat kleine vogeltje zonder naam. En er werd zo'n verhoogde babystoel in de plaats gezet. En het kleine vogeltje hing daar maar te fladderen op zijn hoogste punt boven de arend, want die kon niet meer. En die zakte terug tot op de kop van de arend en trippelde, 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 trippelde terug naar datzelfde plekje hier aan de schouder van de arend, waar het nog altijd lekker warm was, en hij verstopte zich weer lekker gezellig tussen die veren. En de arend, die zweefde terug naar beneden. 'S avonds was het groot feest. Groot feest met alle vogels. Alle vogels zaten lekker gezellig naast elkaar aan die tafel. Op de kop van de tafel in die babystoel zat de nieuwe koning. Het kleine vogeltje zonder naam.
alle vogels zaten mee aan tafel te feesten. Alle vogels? Behalve één. De arend. Die wou niet mee feesten. De arend die stond daar aan de kant. Beetje verder weg. Met zijn hoofd helemaal naar de andere kant. Misschien was hij wel aan het huilen. Maar dan moesten de andere vogels zeker niet zien. Maar het kleine vogeltje zonder naam had hem zien staan. Het kleine vogeltje zonder naam trippelde van zijn babystoel, ging tot bij de arend en zei... Hey, arend. Arend. Arend, jij lijkt wel boos. Natuurlijk ben ik boos, wat dacht je? Maar Arend, wacht. Misschien had jij ook wel graag... Natuurlijk had ik ook graag koning geweest. Wat dacht je? Maar wacht, Arend. Arend, weet je wat? Misschien kunnen we het oplossen. Eigenlijk, Arend, eigenlijk heb jij het wel verdiend om koning te zijn. Je hebt tenslotte zo hoog gevlogen en ik alleen dat kleine eindje. Weet je wat, Arend? Misschien moeten we het gewoon verdelen, dan mag jij zelfs het grootste deel van het jaar koning zijn. Jij mag koning zijn in de lente. En jij mag koning zijn in de zomer. En jij mag koning zijn in de herfst. Als ik alleen koning mag zijn in de winter. En dat vond de arend wel goed. En toen ging ook de arend mee aan tafel. En toen zaten alle vogels lekker gezellig aan tafel. En toen werd het pas een heel groot gezellig feest. En 's avonds, heel laat, eigenlijk 's ochtends, de dag erna, heel vroeg, net voor het feest gedaan was, is er nog één ding gebeurd. Dan heeft het kleine vogeltje zonder naam ook zijn eigen naam gekregen. En weet je wat die naam van het kleine vogeltje geworden is? Hij was koning in de winter vanaf dan. Dus ze noemden hem vanaf dan het winterkoninkje.